Ja, 254. Ja. Ik heb het Oké, het is een. Je moet je voorstellen dat er een dame zit en die heeft een nieuwe buurvrouw gekregen. Kijk dan daar aan de overkant met die zinksnijer. Krijg je daar ook de pleuris van het wijf. Die loopt de hele dag maar over Amsterdam te zeiken. Toen ik nog in Amsterdam zus en toen ik nog in Amsterdam zo, krijgt ze de tering met de Amsterdam en de tyfus erbij. Niet dat ik wat tegen Amsterdammers heb. Het zijn beste mensen, ze hebben een goed hart, ze moesten alleen gekookt op hun rug hangen. En dan ze lacht de honden erbij kennen. Dus daar leg het niet om. Maar dat wijf krijg je origineel het lepblazers van. Toen ik laatst nog in Amsterdam was, had ze een kut op aardgas. Krijgt ze de doodstraf met de Amsterdam. Als ja hoor, is het daar het paradijs. Wat doen ze hier dan? Mij een beetje gek maken? Was ze er maar gebleven in plaats van hier het uitzicht te bederven? Heb je die kop gezien? Eén groente meeeten. Dat ze iets nog vrij rond mag lopen. Het is een belediging voor het menselijk ras. Toen ik nog in Amsterdam achter de rode gordijnen zat zeker. Krijgt ze een vet hart met de Amsterdam. Je zal er maar wonen als een stinkgrag. Waar je de hele dag van die platboomde schuiten vol moffen en Amerikanen voorbij komen drijven die je vreet uit je bek zitten te kijken. Ben je lekker mee? Ik ga het liever gewoon dood. Wat stelt het nou allemaal voor dan dat Amsterdam de hoofdstad van Nederland? Ja, Waterhoofd zal ik bedoelen. Stel dat je tillers, ja, Amsterdam heb je het, ja, en anders jatten ze het wel. Leuk hè, dat ze toen die Olympische Spelen niet hebben gekregen, hè. God, wat heb ik gelachen. Oh nee, dat waren ze er zeker van. Wat, Barcelona met al die zakkenrollers? Nee, wij. Nou, dat hebben we gezien dan. 5 van de 83 stemmen hadden ze. 5. Kan je nagaan wat een bord die gasten voor de kop hebben? Dan kan je geen bord meer noemen, die lopen met een hele bunker voor de taas. Volgens mij worden ze daar geboren met hun ogen in de zak. En maar strompelen door die 17e eeuw. Stel als je krotenkokers. Wat vinden die mensen er eigen belangrijk? Ze kunnen geen scheet laten of het moet in het hele land geroken worden. Slaat de kranten er maar op na. Het is Amsterdam hier en Amsterdam daar. Amsterdam zus en Amsterdam zo. Amsterdam voor en Amsterdam na. En dan komt Amstelveen. Alsof er verder niks gebeurt. Alsof de wereld om hun niet draait. Hallo, wie zijn ze dan met de Amsterdam dan? Wat interesseert mij nou wat er in die gaststad gebeurt? Geen ene moer toch? Hoe lang heeft dat gezeik over die krakers niet geduurd? Hele boeken zijn erover volgeschreven. Hier heb je geen krakers. Wij bouwen gewoon huizen. En dan dat gemeut over die, hoe heet dat pleuris ding? Het is net een van de vreselijke aandoening met zo'n zakje onder je hart voor de ontlasting. De stopera. Ben je dan ook in de war als je een gebouw zo noemt? Dan kreeg je helemaal de scheiterij van. Dan ging het weer niet door, dan weer wel. Dan werd het weer zoveel duurder dan verwacht. Dan kregen die architecten weer ruzie. Dan werd het weer zoveel duurder dan verwacht. Dan ging het weer wel door, het weer niet door. En toen moest ook het Waterloopplein. Dat werd dreigde afgebroken te worden. Wat kan mij dat nou schelen? Het was dan een of andere kutpleintje in Amsterdam. En het concertgebouw dreigt in de grond te zakken. Ik zou zeggen, wees blij. Moet je net geloven. Het hele land moest op de schop. Of je maar bij wou dragen aan het concertgebouw. Ja, hero, me reet. We betalen al zat aan die pleurenstad. Heel Amsterdam staat op de monumentenlijst. Hoe dacht je dat dat niet kost? Om al die middeleeuwse optrekkers overeind te houden? Miljarden. Ik vind het mooi hoor. Ik vind het prachtig, maar van de eigen centen. De poen die hier wordt, met hier bedoel ik dus Rotterdam. Ja, zeg het wel even. De poen die hier wordt verdiend, wordt in Den Haag verdeeld en in Amsterdam over de balk gerold. Of wou je beweren van niet soms? Bij die, hoe heet het, ja, die stopera, daar blijken ineens 50 miljoen pleiten. Er wordt geen eens meer naar gezocht. Er zijn die strijkstoel blijven hangen van die bunkerbouwers. Stel dat je uitnemers, laten ze een keer gewoon gaan werken daarom. In plaats van de hele dag te zitten ouwehoeren waar ze nou weer zullen gaan knagen. Filipijns, Tekinees, Mafkees, als je daar een restaurant begint. Waar de mensen de vreten uit troggenmotten opslurpen. Terwijl je er af en toe zijn emmer bier overheen pleurt, staan ze nog in de rij. Als het in de avenue hebt gestaan. Nou, in de avenue sta je zo hoor. Je geeft die Wina Born een veeg in de meterkast en je staat erin. Makkelijk zat. Ja, Nick van de Dooi, niks zo goed natuurlijk, hè. Wina Born is inmiddels zo lang. Goed. Krijgen ze de touwtiefers met de Amsterdam? Kennen ze pluizen?
Stel dat je nagenast je zelfs de korst moet geven die met de kleine achter de oren uit kutjepoep of reetketelpikken mijn schans naar die grafstad komen toegekopen en mij na een half jaar een provinciaal durven te noemen omdat ik in Rotterdam ben geboren. Stel dat je boeren rotten ze lekker naar de familiegraf met de Amsterdam die meut voorop met de hondenkop. Je zal er maar mee gezegend wezen met zo'n bonus. Als ik zo'n kop had, hakte ik hem af. Weet er geen kop dan zo heen. Wat een ramp, zegt het wijf met de Amsterdam. Rotterdam vindt ze maar niks en dat kan ook nooit op worden ook. Nee, daar hebben we haar voor nodig met de grote gezouten zijksluiten. Ze ziet eruit als ze in de Eerste Wereldoorlog door een tank is overreden en in de Tweede nog een keer vergast. Ze hebben het overleefd omdat ze niet wat branden. Opgewarmd lijkt. Rotterdam deugt van geen kant, maar ondertussen vreet ze er wel van. En zijn niet alleen, het hele land vreet ervan. Zonder Rotterdam zouden we al lang gezonken zijn. Het is de kurk waarop de natie drijft. Maar ze sterven nog liever dan toe te geven dat ze het zonder Rotterdam wel kunnen vergeten. Ze leggen liever aan die reet van Amsterdam te likken. Je kan die tv niet aanzetten. Want staan ze weer te kwijlen voor het paleis op de Dam. Of een of ander folkloristisch bruggetje dat bijna van rottigheid in elkaar pleurt. Schilderachtig Amsterdam, cultureel Amsterdam, Amsterdam bij nacht, Joods Amsterdam, Amsterdam in verzet, Amsterdam lach, Amsterdam huil, schilderachtig Amsterdam, herhaling, Amsterdam zing, Amsterdam fluit, schemerachtig Amsterdam, altijd weer datzelfde over het paard getilde, lauwtoffe, godgloeiende, pestpokken, vol automatische gaskamerbrede, teringtouw, tyfus, blafkanker, koleertige kut Amsterdam. Tot en met de sterren kwamen. Maakt niet uit wat ze nou weer voor tin of moeten slijten. Tien tegen één dat je weer tegen die gratenbehaal van een Caritef zal moeten kijken. Die met die geplumuurde bolus van de ergens voor zijn pittoresk trapgevertje de lolligste tijd staat uit te hangen. Of de radio idem dito. Je kan die knop niet omdraaien. Er staat er weer zo'n grensdebiel over die westen teringtoren te galmen. Zak daar je broek vanaf van al die zeikliedjes over dat stinkei en die graf Jordaan. Dat is al sinds de dagen van die John Jordaan. En hoe heet die wandelende dokter Oetke Pudding met dat hoogpolige tapijt op de taas. En die vuurvaste geins op de melen. Tante Leen, precies. Al sinds de dagen van die John Jordaan en die Tante Leen is er een onafgebroken stroom van kwaadaardige gezwellen uit de Alberti-maffia. Die ook zo nodig nog een lepel in die breipot moeten zetten. Krijgen ze het mond en kloos weer met de Amsterdam. Wanneer is hier Rotterdam nou op de buis? Alleen als ze kunnen laten zien hoe hier op 4 mei om 8 uur 's avonds de trams gewoon doorrijden. Dan krijgt Rotterdam nog even gauw de kat. Nou, als er één stad in Nederland is waar de trams het recht hebben om op 4 mei gewoon door te rijden, dan is het Rotterdam wel. Wat zullen we nou hebben? Toen bij ons die mariniers op de Maasbruggen die moffen de strot afbeten, stonden ze in Amsterdam, godverdomme, met de klauw omhoog, langs de weg te kijken wat de mooie auto's die Duitsers toch hadden. O jee, als je ze nou hoort, hebben ze allemaal Jood op zolder gehad. Nou, waar zijn ze gebleven dan? Ik ken ze elk jaar met de schijnheilige kort naar die dokwerken lopen. Dokwerken, god weet het. Ze hebben een haven waar al sinds 1312 geen schip meer is geweest. Comedianten. Laten ze een matrasje in gaan slapen bij de Ubica. In plaats van de boel in de maling te nemen. Pleurt even gauw op. En wij zeker het suffertje lezen. Wie zijn ze dan met de Amsterdam dan? En dan, net als je denkt dat je alles gehad hebt, komt er nog eens zo'n koeienkut aan je kop zeiken. Toen ik nog in Amsterdam dit en toen ik nog in Amsterdam dat, krijgt ze de bomben de menskanker met de Amsterdam. Kan ze puin ruimen? Locomotrutvantje. Over geplumeerde bolus gesproken. Als je die smering nog eens van de kop haalt, pleur ze elkaar. Of uit elkaar. Toen ik nog in Amsterdam, liep de tik tippelen zeker. Wat een monster dat erbij. Je zal er als vent maar op moeten kruipen. Misschien wat voor een blinde. Want die nog niet fijn verreukt wezen, want ze steekt nog uit de snaartje ook nog eens een keer. Mooie dooie, dat zo'n ramp nou uitgerekend hier naast mij moet komen wonen. Waar verdien je het dan, hè? Toen ik nog in Amsterdam, zag ze lekker in de stront met Amsterdam, neuzenvreugd. Je zal er maar mee geboren worden met zo'n gok. Erg, hè, vooral voor die ouders. Dan kan je geen neus meer noemen, dat is een vleesboom. Kijk, dan komt ze weer. Eerst die neus, dan een hele tijd niks. En dan komt zij pas. Loopt ze nou nog pijn te spannen, heb ik wat van de hand dan. Oh, ze steekt over. Jammer, lijn 5 rijdt net voorbij. Wat ze mooi ondergepast. Niet dan, ja toch, krijgt ze een druipen met Amsterdam. Je kan wel zien waar ze vandaan komt met die wal onder de ogen. Kut, klaveraas. En die bewegwijzering deugt ook geen tering van. Je kan zoeken tot je minder dan een ons weegt.
Maar je zal in heel Amsterdam geen bord vinden waar Rotterdam op staat. De Haag, ja, daar valt hij over. Daar moet de poen vandaan komen. Maar Rotterdam, vergeet het maar. Tweede stad van het land, de grootste haven ter wereld, de poort van Europa en de vrije oliemarkt staan in onze hoofdstad nergens aangegeven. Je moet maar net weten dat je eerst richting de Haag op moet. En als je dan geluk hebt, kom je onderweg misschien nog wel een bord tegen waar Rotterdam op staat. Het is niet te geloven. Waar is die kut met Zijspan nou gebleven? Zo ziet ik lopen, zo ze pleiten. Zeker bij de slager binnen. Heb je wat afsnijsel voor mijn hond, maar niet te vet, want daar ken ik niet tegen. Bloody hoera. Rotterdam een beetje lopen katten, moet je net bij mij wezen. Eén kwaad woord en verkort je knauw en dan krijg je een rood waas voor mijn ogen. Heb je er weer, zwaai ze nou naar mij, even terugzwaaien. Dag, koeienkut. Zag ze in de ongebluste kalk met Amsterdam. Oh, het was niet naar mij. Nee, ik dacht al, wat krijgen we nou? Nee, ik was naar dat wijf van Dijk. Hebben ze een goeie om? Je lul wel met de mee, vuile NSB'en. Hè, die doen niks liever dan de eigen nest bevuilen. Dat etter van Dijk. Kijk, zo'n trutbol uit Amsterdam, die weet niet beter. Maar die van Dijk, die komt hier nog vandaan ook. Die moesten ze net zo lang in de reet naaien. Tot ze 7 dagen oliepist en 8 dagen na het huppel. Oh, kijk, ze ben er klaar. Nou, dag hoor. Ja, dag. Kom ze met de puisterkop. Als ik mijn vraag, hebben ze nog een pruik op ook. Moet je opletten. Zo, buurvrouw, ken je al een beetje wennen in de grote stad? Nou, het wordt hier nooit geen Amsterdam mee, gelukkig niet. Je woont nou in een echte stad, hè? Enge stad, ja. Zo blij zijn als ik terugkom. Anders ik wel. Als je het haalt tenminste. Waarom zou ik niet? Kijk je nooit in de spiegel dan. Hoezo? Je ziet eruit als een bescheten hemd. Nou zeg, volgens mij heb je de ziekte van Hedel. Van wie? Van Hedel. Nooit van gehoord. Wat is dat dan? Meer haar op je trut dan op je schedel. Ja.